Heksenspul met Henny de Heks en de kat Helmer. Verteld door Maria Nasveld, Lucie de Lange en Alfred van den Heuvel. Henny de Heks woonde in een zwart huis in het bos. Het huis was zwart van buiten en zwart van binnen. De vloerkleden waren zwart. De stoelen waren zwart. Het bed was zwart, met zwarte lakens en zwarte dekens. Zelfs het bad was zwart. Henny woonde in haar zwarte huis samen met haar kat Helmer. Die was ook zwart. En dat was nou juist zo vervelend. Als Helmer op een stoel zat, met zijn ogen open, dan kon Henny hem zien. Tenminste, dan kon ze zijn ogen zien. Maar als Helmer zijn ogen dicht deed en ging slapen, dan kon Henny hem niet zien. Dus dan ging ze bovenop hem zitten. Als Helmer op het tapijt zat met zijn ogen open, dan kon Henny hem zien. Tenminste, dan kon ze zijn ogen zien. Maar als Helmer zijn ogen dicht deed en ging slapen, dan kon Henny hem niet zien. Dus dan struikelde ze over hem. Ze pakte haar toverstokje, zwaaide ermee en abacadabra. Helmer was geen zwarte kat meer. Hij was nu felgroen. Als Helmer nu op een stoel lag te slapen, kon Henny hem zien. Als Helmer op de grond lag te slapen, kon Henny hem ook zien. En ze kon hem zien als hij op het bed lag te slapen. Maar Helmer mocht helemaal niet op het bed slapen. Dus Henny deed hem naar buiten. Naar buiten op het gras. Toen Helmer buiten zat, op het gras, kon Henny hem niet zien. Zelfs al had hij zijn ogen wagenwijd open. Henny kwam naar buiten gerend, ze struikelde over Helmer, ging 3 keer over de kop en kwam in een rozenstruik terecht. Henny was woedend. Ze pakte haar toverstokje, zwaaide er 5 keer mee in het rond en toen abacadabra. Helmer had een rood hoofd, een geel lijf, een roze staart, een blauwe snor en 4 paarse poten. Maar zijn ogen waren nog steeds groen. Nu kon Henny Helmer overal zien. Als hij op een stoel zat, als hij op het tapijt lag, als hij door het gras sloop. En zelfs als hij boven in de hoogste boom klom, om zich te verstoppen. Hij wist dat hij er bespottelijk uitzag. Zelfs de vogels lachten hem uit. Wat was die Helmer zielig, zeg. Hij bleef boven in de boom zitten, de hele dag en de hele nacht. De volgende ochtend was Helmer nog steeds in de boom. Henny maakte zich zorgen. Ze hield van Helmer en wilde niet dat hij zielig was. Henny kreeg een idee. Ze zwaaide met haar toverstokje en abacadabra. Helmer was weer een zwarte kat. Snorrend van geluk kwam hij uit de boom. Toen zwaaide Henny nog eens met haar stokje en nog eens en nog eens. In plaats van een zwart huis had ze nu een geel huis met een rood dak en een rode deur. De stoelen waren wit met rode en witte kussens. Het tapijt was groen met roze rozen. Het bed was blauw met roze en witte lakens en roze dekens. Sindsdien kan Henny Helmer zien, waar hij ook zit.